In Hotel Zanaida aan de Pandit Paltantiwariweg zijn bewoners van Plantage Overtoom samen met de stichting Vereniging bij elkaar geweest om zich te buigen over het natraject. Op 1 maart is er een vonnis geweest. Het vonnis die heeft in het voordeel van het bestuur of de stichting Vereniging van mevrouw Purperhart bepaald, of het is in voordeel van de stichting Vereniging van mevrouw Purperhart, waardoor de stichting Vereniging nu meer kan betekenen voor Plantage Overtoom. En dat is vandaag voorgelegd aan de aanwezigen. Ouders hebben heel wat bloed, zweet en tranen. Hebben ze daar laten vallen, ze hebben daar geïnvesteerd. En ze hebben dat gedaan met de goede bedoelingen dat hun nazaten, hun nageslachten ooit optimaal in harmonie kunnen genieten daarvan. En tussen die goede bedoelingen is er wat roet in het eten gedaan, zoals er over is bewezen en verteld. Toen ze begon met dat geestelijk gedeelte, kijk, daar draait het eigenlijk allemaal op. Want 10% van wat we kunnen zien daar, wat er allemaal is 10%. 9% unomanshi, maar adrape. En we moeten daar te alle tijden op de juiste manier mee omgaan, omdat daar speelt er ook heel wat zaken. Dus daar was ik was daar benieuwd naar, van hoe wil je dat gaan aanpakken? Omdat dat is het meest belangrijke wat ik vind. Omdat dat misschien heb ik niet. De een verandering in de panasie, vandaar dat die PDBD de demoro. De abragona de wang, die discipline score, die abi ede fuchar apanasi kona fesi. Want aan de wang, ik ga naar tijd mee. De konfo fu apanasi strefi, ik ga mee naar tijd. En de ik die sorry once maar sang, de geschikt fuchar apanasi kona fesi. Ik ben niet de eerste die een opdracht heeft gekregen van de Bigismas. Er zijn meerdere voor mij geweest. Maar die zijn vermoord geworden. No one haling. Trouwens zieke, trouwens last, trouwens last anu, trouwens dede. Ik ben niet de enigste. 15 jaar geleden heb ik het boodschap gekregen voor Charapanasi Konafesi. Ik ben Libi naar Nederland. Na 45 jaar ben ik naar Nederland. Ik ben abi mijn bedrijf. 30 jaar. Ik heb mijn eigen bedrijf. Mijn bedrijf werd mijn kassen na. De konvo is haar mi kon. Ik liep mijn gezin. Ik liep mijn roko. Ik ser mijn bedrijf. Ik kom hier want dagu naar mijn handtas naar zijn naam. Omdat ik konvo chamiko. Ik ben in zee gesprongen. Ik kom in Suriname. Ik ken niks. Ik ken geen wegen. Dan gaan karta met luko den passie. Ik ga naar voor zee. En toch de konvo haar mi kon para. Voor doe aroko sa tide mi e doe ja zo. Maar ik ben niet de eerste, de enige de eerste, maar wel de laatste. Want die ontwikkeling van Overtoom, die gaat komen. En dat beloof ik, zoals ik net al beloofd heb. Alleen jugu, ik hoor tot een verleden tijd. Want afonus amitaki, rechte taki, afonus, mevrouw Purperhart, nu op een boel leef konot, en man go door naar Roko, en de suma is verstoord, het proces voor aspecten moet moppen uit appernatie. En de mitaki naar rechte taki, middels een vonnis. Wij nieuwkomers, ja, we willen ontwikkeling hebben. We willen ontwikkeling zien. Ja. En we willen ook een stuk grond hebben. Ja. Want de bigiman zijn zo dat nou maar hectare grond hebben. Galuku sa de doen. Next de doen. Dus alle plantage-eigenaren, nakomelingen, nieuwkomers die grond willen, die plantage vooruit willen brengen met begunu. Goed premissie. Wat is er nou man? Alles maar bij een piece grond van nodig. Stichting die nog distancieert zich van dit soort uitspraken met het Biguma en zo. We weten het niet. We weten niet wat ze doen. We weten wel wat Stichting Lilach en Overtoom doen. Dus dan ga je heel even hiervan corrigeren. Ja? Ik vraag hierbij, pardon. Ja. Maar ik vraag hierbij dat wij Surinamers allemaal een stuk grond nodig hebben. Onze kinderen en kleinkinderen, we hebben geen grond. We willen planten, maar we hebben geen grond. En we willen vooruitgang, we willen Suriname vooruitbrengen. Ja? Maar daardoor moeten we praten en kijken waar we een stuk grond kunnen vinden. Ja? Vragen overal waar we kunnen vragen. Ja? En dat het ons geholpen kan worden. Iedereen die zich inschrijft, want we hebben een vereniging, Vereniging Shula Kondre.
Iedereen die zich inschrijft binnen Vereniging Jula Kondre heeft recht op een stukje grond. De wet in Suriname zegt, elke Surinamer heeft recht op een stukje grond. Maakt niet uit als je in het buitenland woont. Maakt niet uit of je geboren bent. Zolang je ma, je pa, je grandma geboren zijn, je abi een recht op een piece grond. En ongeveer overtoon, je abi meer dan 2000 hectare grond, zijn morgen 3/4 naar busi. Uno wana busi. Mek overtoon kontrol een foto. Wan Dubai. Maar ja, ik denk groot. Dan de voorzitter voor de stichting is zo dat met chasma kon aan de erfgenamen wang, maar ook buitenstaander kan jeppie voor de ontwikkeling van de stichting wani. En ze denken nazaten aan de erfgenaam wani. Want de nazaten aan de erfgenaam voor overtoom wang de waneman ontwikkeling. Je ziet jarenlang, als 100 jaar, overtoom naar niks. Unabi scoren, unabi crash, unabi recreatiezaal. Una voetbalveld, una optimale openbaar vervoer. Alleen bos. En daar willen wij van af. En daarom zijn we hartstikke blij. We zijn blij met mensen die geen nazaten zijn en die ons komen ondersteunen. Onder nazaten moeten respecteren aan die breedte, goed op een kindje die wang, ze aan of dape, dus maar de kon je poen. Je poen weet of het een foto. En dus maar dat die de leden dat die abi respect geven. Abi staan leggen uit a geestelijke visie voor a wit asi, nanga blaka asi. Te kong in a panasi, volk a stichting, want a stichting er ook nanga a wit asi. A ridder tap a wit asi, in er ook nanga wans na blaka asi. Want dat na a tegenpool. En daarom wiki we onthul dadelijk a wapen voor overtoom, voor sade bigisma Jimmy a wapen en met breedte de desma sang pot mi gedachte a boodschap sami kisi de poten Jimmy tap wan duku. Precies wat van de bigisma Jimmy, dan a wapen dat die voor overtoom. Alles maar de kon overtoom moet roken na pis dati, want dat na a oppo voor apanasi, na a krachti na een wapen sa e bescherm you. Kisi na a oppo voor panasi overtoom. Disi we ka tigri maar no tigri, na wan leeuw. A leeuw na basi voor abusi. E symboliseer a basi voor abusi voor overtoom. Disi na a redder tap a schimmel, sa we kari a wet asi. Disi na a lusu voor plantage overtoom. Te roken na een wapen, te roken na een redder. You offend boom tap a plantage. En ala neti, so neti. If you elibi boom tap overtoom, 12 uur neti yo shen tap a asi. Wat was het doel van deze dag? Het doel van deze dag is de leden en mensen de wereld te laten zien van wat anders kan. Er is een andere manier geweest van een plantage te beheren. Wij willen niet een traditionele manier meer. Het beheren van een plantagebestuur met 5 of 7 leden. Wij willen dat alle nazaten middels een bundeling, want naar bondru, bundeling, we hadden op een vereniging Jula Kondre, dat we bundelen schrijven en die bundelen schrijven dat je op zeggenschap, want dat je naar bestuur. Waarom gaat iemand 5 mensen voor jou beslissen terwijl je het zelf kan beslissen? Dus nu doen we het met z'n allen. We bondru, dat we chara ontwikkeling komen, dat we sorry, grondtapu dat, want trafasi de. Er is een andere manier dan plantagebestuur. Een plantagebestuur is niet rechtmatig. Ze kunnen geen gronden uitgeven. Ze kunnen geen contracten ondertekenen. Een plantagebestuur is toen de jaren 50 is opgericht om te bemiddelen tussen verkopers en mensen die gingen planten. Maar mensen hebben het anders bekeken en hebben gedacht van ze hebben rechtbevoegdheden, maar dat heeft een plantagebestuur niet. Een stichting heeft rechtbevoegdheid. Maar een stichting mag niet zelfstandig dingen gaan doen zonder toestemming van de erfgenamen nazaten. Vandaar dat wij een vereniging hebben opgericht met de nazaten en erfgenamen die toestemming geeft aan de stichting om de daadwerkelijke ontwikkeling te brengen. Ik heb met DNA-voorzitter Marinus B. gesproken om dit vast te leggen.
Ik noem dit systeem wat ik zelf heb ontdekt, SV-systeem. Dat is stichting vereniging. In plaats van een traditioneel plantagebestuur dat niet werkt. De stichting is een jaar bezig. In een jaar zijn we zo ver gekomen. We hebben een graafmachine gekocht, een oprijwagen, zodat we kunnen ontbossen en woonwijken kunnen we neerzetten op plantage Overtoom. En dat gaan we doen met behulp van alle leden die binnen het vereniging zitten. Dus we danken de leden die in het vereniging zitten. En het zijn niet alleen maar nazaten en erfgenamen. Het zijn ook mensen die geen nazaten zijn. En die bedanken we het meest. Want die hebben een grote bijdrage geleverd aan het tot stand nu ontwikkeling brengen van plantage Overtoom. En we zijn bezig met woonwijken. De woonwijken vernieuwde Overtoom 1 zijn we mee bezig op de Hoofdweg Kennedyweg. En daar komen pakweg 100 woningen. En heeft u de meerderheid achter u kunnen krijgen? Natuurlijk. We hebben nu meer dan 600, pak bij 700 leden achter ons staan. En dat is binnen een jaar. Nou, ik ken geen ene vereniging die binnen een jaar zoveel leden heeft kunnen werven. En wij wel. Met de actiegroep? De actiegroep, die tegenpartij bedoelt u? Ja, de tegenpartij, daar heb ik een rechtszaak tegen gespannen. Inmiddels heb ik de rechtszaak gewonnen. Hier is een vonnis. Vonnis dateert van? De vonnis tegen degene die de aanzetter is van het groepje die tegen de stichting was. Of tegen de stichting is. En het vonnis dateert van? Het vonnis dateert van, het is 1 maart is de zaak voor geweest. Dus ik kan het hier zien. 1 maart is voor geweest. Staat mevrouw Purper, mag niet lastiggevallen worden. Ze moet een prettig leefgenot. En degene die het aanzet heeft gedaan, moet verwijderd worden uit plantage Overtoom. Ik heb dat niet gezegd. Dat heeft de rechter gezegd. En dit ga ik bespreken met de leden van de vereniging. Moeten we de meneer daadwerkelijk uitzetten of niet? Maar ik zeg, wat de rechter besloten heeft, dat staat vast. Dus wat nu? De politie en de commissariaat moet ingrijpen om die meneer uit te zetten. We zijn het zat. De rechter is het zat. Hele wereld kijkt. Hele wereld is het zat van wat er gebeurt op Overtoom. En dat moet tot het verleden behoren. Het mag nooit meer gebeuren dat een klein groepje zo tekeer zijn gegaan. Of tekeer gaan met een nazaat. Of mag niet uit als het geen nazaat is. Je moet je kunnen gedragen als je ergens komt. De mensen zijn geen erfgenamen. Zijn wij afstammelingen. Je komt en je misdraagt je. Je zet mensen aan tot haat. Dat haat tegen mevrouw Purperhaat. En als mevrouw Purperhaat je vraagt van waarom haat je mevrouw Purperhaat, hebben ze daar geen antwoord op. Omdat ze aangezet zijn. En nu, met dit, moet dit tot het verleden behoren. Wat na vandaag, na jullie bijeenkomst? Na onze bijeenkomst moet iedereen weten dat Stichting Lilaf doorgaat met waar die voor staat. En wij staan voor orde, ontwikkeling op plantage Overtoom. En daar gaan wij mee door. Met de nazaten, erfgenamen en niet-nazaten.